Waarom zitten 4 DJ's opgesloten in het P&M-hoes? Natuurlijk om geld op te halen voor het goede doel. En het goede doel is de Speelgoedbank. Een van de initiatiefnemers is Rudy Peters. Nou, de Speelgoedbank is ontstaan vanuit de samenwerking tussen Volkmeer en Bobo. Beide maatschappelijke organisaties die zich dagelijks bezighouden met het welbevinden van kinderen en burgers in Peel en Maas. En wij merken en we zien vaker dat het niet vanzelfsprekend is dat kinderen zomaar speelgoed krijgen. Zo is het idee eigenlijk ontstaan om te gaan zeggen van de speelgoedbank, het idee van de speelgoedbank, wat overigens niet nieuw is, wat in sommige gemeentes al bestaat. Zijn we ook met een groep vrijwilligers gaan bekijken van hoe gaat dat dan daar. En we zijn in Venlo gaan kijken bij Sokkertante. Die hebben eenzelfde soort concept. Die halen speelgoed op, goed speelgoed, maar ook nieuw speelgoed wat ze geschonken krijgen. En die reiken het uit aan gezinnen die in de financiële problemen zitten. Wij zijn daar gaan kijken en we hebben daar ideeën op gedaan. Uiteindelijk hebben wij voor een iets ander concept gekozen, maar wel met dezelfde achtergrond. Om te zorgen in ieder geval dat alle kinderen speelgoed krijgen. Wij zijn de stichting zo opgezet dat we gezegd hebben, we gaan fondsen en gelden genereren. En van die gelden gaan gezinnen die minder bedeeld zijn, of die bij ons bij Volkmeer bekend zijn bij de schuldhulpverlening, of bij de gemeente bekend zijn in bepaalde problematiek zitten, die krijgen dan bonnen en met die bonnen gaan ze naar een speelgoedwinkel en kunnen ze nieuw en eigentijds speelgoed uitzoeken. Nou ja, ik vind het prachtig dat er heel lokaal een initiatief genomen werd. Wat hij liet uitdrukt, wat ze nou aan het oefenen zien, de hang een eind te slaan voor een goed doel. En dat goed doel is de kinderen die het in gezinnen die het niet bereid hebben. Die in armoede leven door wat voor omstandigheden dan ook. De kinderen die hebben er in ieder geval niet voor gekozen, kunnen er niks aan doen. Werden met die situatie geconfronteerd. En ons maatschappij, en dat is Peel en Maas, zegt van dat willen wij niet accepteren, dat willen we niet nevels neerleggen, daar willen wij gewoon wat aan doen. En wat doen ze dan? We zorgen dat er een speelgoedbank komt. Hoe kun je ook nee speelgoed kunnen kopen? Geen gebroekt, maar een keer nee. Nou, het heeft natuurlijk te maken dat je alle kinderen zoveel mogelijk als gelijk wil behandelen. Vanuit Bobo is dat ook de visie. Voor ons zijn alle kinderen welkom en willen we vooral geen onderscheid maken tussen arm en rijk. Als kinderen dat namelijk ervaren, zet dat toch een bepaalde manier weg en dat willen we vooral niet. We willen vooral hebben dat een kind zorgloos kan opgroeien. Daar zijn wij als Bobo dagelijks mee bezig. We vangen bijna 1800 kinderen op en we zien daar grote verschillen in. Het is natuurlijk heel goed, denken wij, om die verschillen te verkleinen. En daar speelt speelgoed ook een rol in. Een gezin wat met de verjaardag heel moeilijk aan speelgoed kan komen, dat ze het financieel niet kunnen betalen, is natuurlijk heel schrijnend en dat willen we eigenlijk niet. Volkmeer ziet die gezinnen vanuit schuldhulpverlening bijvoorbeeld, waarbij bekend is, en dat is niet in het openbaar bekend, dat daar een probleem zit. De bedoeling ook van dit initiatief is dat we dat vooral niet naar buiten willen brengen. Het moet vooral in de anonimiteit blijven, zodat die gezinnen niet ervaren van wij zijn anders als andere gezinnen. Dat is ook de visie vanuit de speelgoedbank, dat kinderen niet zien van ik krijg ander speelgoed. Nee, ik krijg gewoon hedendaags speelgoed. Ik ga met mijn vader en moeder naar de speelgoedbank en ik krijg een verjaardagscadeau. Ik vind het schoon dat we als gemeenschap zeggen van nou dat nemen we niet, dat doen we gedaan. Heel concreet, in Peel en Maas is er zo'n glazen hoes. Mensen kunnen daar een eigen bijdrage aan doen. We weten ook dat het geld besteed wordt voor ons eigen kinderen. Nee, we willen vooral de verantwoordelijkheid bij de professionals leggen. En dat zijn, denken wij, toch de mensen die in het dagelijks ermee te maken hebben. Dat kan een pedagogisch medewerker van Bobo zijn. Dat kan een maatschappelijk werker zijn van Volkmeer zijn. Maar het kan ook iemand van de gemeente zijn. Die dan snel schakelt en zegt van hier is een schrijnend geval. Dit melden we ons en die gezinnen krijgen dan de bonnen waar ze mee gewoon naar de Intertoys gaan of naar de lokale speelgoedbank, speelgoedwinkel in het betreffende dorp. Zodat niemand ziet van dat gezin heeft het eventjes moeilijk, want dat willen we vooral niet. In armoede opgroeien, dat kan voor de ene kind heel verschillend zien als voor het ander. Er zien ook kinderen die er heel sterk uitkomen. Maar er zien ook kinderen die er ganse leven door getekend blijven. En in elk geval kunnen kinderen er beter uitkomen als ze weten dat ze onderdeel zien van een samenleving hoe ze bijhuren.
En dat ze niet in de steek gelaten werden. Want heel veel kinderen voelen dat toch wel dat er gaat is met de huishouden. Dat ze er minder bij huren. Dat ouders minder makkelijk aan zaken mee kunnen doen. En ja, kinderen gaan dan ook niks meer vragen. Om ouders gewoon te beschermen. Die zijn er heel gevoelig voor. En ja, ik denk dat het goed is dat we ons er eens in proberen te leven. En zeggen van, nou ja, dat willen we gewoon niet. We willen niet in zo'n maatschappij leven dat we 10% van de mensen maar aan hun lot overlaten. Dat willen wij niet. En daarom doen we dat gedaan.